Tante Jacqueline, 13 november 1938. Populaire tv-presentator van kinderprogramma's. Jacqueline Josephine Molly werd geboren op Curaçao als enig kind van een Surinaams migranten-echtpaar. Na de MULO op Curaçao ging ze in Nederland naar de kweekschool en studeerde ook orthopedagogiek. Op 23-jarige leeftijd kwam ze voor het eerst naar Suriname. Haar ouders waren geëmigreerd en ze kwam voor haar hulpbehoevende moeder zorgen. Molly werd onderwijzeres en gaf 35 jaar lang les. In 1965 startte het eerste Surinaamse televisiestation, STVS, en Molly presenteerde in 1966 het eerste kinderprogramma. Iedere woensdagavond om 7 uur vertelde tante Jacqueline geestdriftig een verhaal dat begon met de vaste openingszin: "Dag lieve nichtjes en neefjes." Dag lieve nichtjes en neefjes. Auna, Okone, kom. Zijn we er allemaal? Goed zo, fijn jullie weer te ontmoeten. De nichtjes en neefjes en het volwassen kijkerspubliek noemde ze haar elastieke familie. Al gauw verzorgde ze behalve het voorleesprogramma ook andere kinderprogramma's en programma's voor volwassenen. De kinderen adoreerden haar en ook bij het volwassen kijkerspubliek was ze enorm populair. In 1998 sloot ze haar tv-carrière af. Ze werd benoemd tot ridder in de ereorde van de Palm in 1995. Dat was het dan weer voor vandaag, lieve nichtjes en neefjes. Doe goed je best op school. Ik zie jullie dan weer de volgende week. Doei!